Heerenveen skeert in de eerste 10 minuten maar liefst keer op doel. Maar een wedstrijd wordt het 90 minuten en na het laatste fluitsignaal stapte Sparta als winnaar van het veld. En Cambuur zit na 3 wedstrijden op het tweede plak. En dus zei ik, in Shores we trust. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de podcast van Omroep Friesland. Domkop. Van der Water! Af van de bal van Haaien! Oh, krijgt Jonken. Ja, doelpunt van Sparta. Je lult het haast net. Heerenveen volle, maar dan ik volle better. Komt die bal toch weer bij Ajax. Schot! Doelpunt! Ho, ho, ho. Van jong Ajax! Oh, ho. Van der Water! Zo, dat is ook een enorme blunder. En dan. Ja, dan zit hij erin. Die vooral heel fier en dan gaat die 3 tikjes van de Saito. Ja, omdat de redding van Andries Noppert net goed is. Het tweede doelpunt van Saito. Het tweede doelpunt van Sparta in de kwarte hoeken. En waar krijg je het gevoel? Ai, Andries Noppert. Die komt hierbij. Pavel, pak je fiets. En bam! Daar wordt hij, ja. Daar wordt hij verzilveren. Ver verzilveren. Kan hij erin schoppen? Nee, krijgt net nou bal. Ja hoor, nou bal. Jongens, wat een ellende is dit. Milan Smit en doelpunt! Penalty van Milan Smit. Ja, doet er eens. Oh, Tom Haaien, jongen, domkop. Ja, en de heren die zitten er weer klaar voor te trappelen van ongeduld. Andor Faber, Roelof de Vries en uw speciale gast, sportverslagjouwer van de Leeuwarden Kranten, Sander de Vries. Welkom. Dank je. Mooi dat je hem er al binnen, jongens, want het is Sjoerd een heugelijke dag. Zo. Ja, het is een heugelijke dag. Het is een manje. Nee, Andor. En dat is donders goed wat ik bedoel. Want het is Sjoerdien. Ja, het is een jitje. Ja, mooi hoor. Hoe oud is worden? 30 hier. Ja. Dat is het. Nee, jongen, Dank je wel. in de week. Ja, hè? Ja, Ja, dat zou wel ik hebben, maar ja, de Wierhit en de Skellehoed kunnen net voorbij komen. Nee. Echt 30. Dus Sjoerd is 30 en is er één dag na de jitje van Henk de Jong. Ja, zeker. Ja, nou leuk toch. En Leuk de rest, leuk feitje. Fun fact. Fun fact. En de rest, maar weer. Hoe viel dat? Ja, piekenvel. Oh, mooi. ja, toch? En de rest toen kwart verkering, dus ik neem aan van de morgen zou die een cadeautje wel krijgen. Ze had een taart voor me mak. Ja, nou, wat een vrouw. Ja, fantastisch. En nog meer heugelijk nice, jongens. Want Roelof, Ja? ik heb echt het idee dat ik hier zit te praten. Dat is de slankere versie van Roelof de Vries. Ja, ik ben even op vakantie geweest 2 weken en vond er iets kilo eraf. En de laatste keer dat ik je zie het, of net zie het, zou het nog makkelijk grap aan onderbuikgevoelens. Ja, maar die rubriek hebben we ook Hoe geschreven. eigenlijk al net, maar Onderbuikje. Onderbuikje. Het onderbuikje gevoel. Maar wat dost nou in 2 weken vakantie, dat is toch zoveel afval? ja, je 30 kilo in 2 weken. Ja, Trek je een kilo? Nee, ik had het idee, ik wie al aardig wat meer kwijt, maar ik kreeg het dan echt wel, daar doet hij in. En Nee? in die laatste 3 kilo, en dan jerk je niet in de meestal van, ja, best wel een soort afval. Dus blijkbaar valt het meestal nou op. Nou, het shot er echt heel goed uit. Kijk, Toch? Wacht even. respect. Ja, echt. Het ziet er echt heel goed uit. Zo jullie best, maar daar is nog heugelijker dat ik een compliment krijg van Arie. Zo is het, jongens. Ja. Want Vlien Wieke, Ja, dat kan wien Praten wij we er, overal heen. ja, we Ik werd er een beetje emotioneel van. Ja, dat hoeft niet. Dat hoeft niet. Want Vlien Wieke, wien we er al je net. Nee, Toch zien we al je Dovies bij het scootjesjoen. Ja. En, de beide Heerenveen wordt ze zien vakantie. Precies. Mooi plant. en je collega's natuurlijk nooit afvallen. Maar ik miste vooral mezelf. Ja, ben ik eerlijk in. Maar gewoon de meesten thuis. Ik dacht achterover. Begin je wat een stjong. Je denkt dat het is een grapje. Nee, dat is net zo. Dat is geen grapje. Maar de meesten thuis, die misten ek een, nou ja, zeg maar, de man die de klap opvangt. Het lulletje rozenwater. De clown. Roelof, mooi dat is de best. Hè? Want ja, Nou, ik heb, zonder Bassie is Adriaan ook wel een vervelende acrobaat. Zeker. ik heb vooral een soort reacties over Maarten en de Jongs, jongen. Ja? Ja, Hij wie een beetje zoer, hè? Ja, dat wie wel de reactie van de meesten inderdaad. Ja. Dat voel wel op. Nou ja, laten we dan gewoon een fleurige uitsturing van Maatje. Dat kennen wij. Toch? Oh. Nee. Want Roelof, de eerste helft van Heerenveen, wie echt heel mooi. heel mooi, zinderend. Ja, vooral van minuut 4 tot 20 wie echt heel goed. En toen wie ten einde van minuut 44 tot 60 Nee, heel wel min. positief. Oh, sorry. Oh ja. Hij wie echt genoten. Ja, zinderende eerste helft. Een deel van de eerste helft is zinderend. Goed zo, we pakken de stellingen, jongens. Sander, ik begin bij jij. En kwart antwoordje, en dan kunnen we de letter altijd weer op waarom komen. Ik snap de onkeep van Luc Brouwers volledig. Nee. Nee. Andor, het centrale duo bij Cambuur, Tol en Smant, komt kwart. Waarvoor? Nou, voor wedstrijden voor op het veld staande.
Van tafeltennis. Nee. Van tafel. Ja, maar te kwart voor de KKD, voor de Eredivisie. Voor de basis. Nee. Nee. Dus dan vies je gewoon goed genoeg. Als een van de weinigen. Een beetje stroef begin met de stellingen. Sfeer. Ja. Nee. Nee, maar het ben ik wel... Nou ja. Roelof, Ja. ik heb echt een zinderende wedstrijd van Heerenveen. Vooral die eerste helft. Nee. Nee. Andor, Chris Woerts is een praatjemakker. Bert van der Brink bloot gewoon bij Cambuur. Het zit weer in de dubbele ontkenning. Jee. Nee. Chris Woerts is een praatjemakker. ja. Bert van der Brink bloot gewoon bij Cambuur. Ja, dit zijn twee pak je, stellingen. pak je, ja. Dat zijn twee stellingen. Nou, dan zei ze toch 2 keer ja of 2 keer nee. Ja. En voorlopig ja. En ja. En de les is dan weer voor Sandor. Met een dubbele ontkenning. Heerenveen hoeft net benauwd te wezen voor een transfer van Andries Noppert. Nee. Nee. Dus ze moeten wel benauwd wezen voor... Ja, je zet me nu op het verkeerde been. Ja, dat weet ik. Dan ja. Nou ja. Oké. Want Noppert bloot gewoon bij Heerenveen, toch? Ja, Dat is wel duidelijk. daar ziet het wel naar uit. Ja. En ja, wie had dat gedacht? Ik bedoel, we hadden het WK meegemaakt. Iedereen had zoiets van, nou, die jongen die gaat in de winterstop gaat die een transfer maken. Er werden bedragen genoemd van, 10. 10 miljoen euro. 10 plus, ja. Toen kwam die transfer er niet. Nou, toen wist iedereen, mezelf inclusief, zeker van, nou, dan gaat hij in de zomer wel weg. Maar ja, we zijn nu eind augustus en hij gaat blijven bij Heerenveen. Hij gaat zijn contract zeer waarschijnlijk verlengen. Geen enkele club heeft hem melden bij zijn zaakwaarnemer. Nee. Dat is toch opvallend? Ja, nou, klopt. Alleen, ik denk dat clubs, en zeker de clubs die geld te besteden hebben, die gaan toch ook kijken van, nou ja, wat zijn nou bewezen keepers? En je kunt er niet omheen dat Andries Noppert wel een gat in zijn cv heeft. Dat hij het wel een jaar heel goed heeft gedaan bij SC Heerenveen, waarin hij overigens ook nog een tijdje geblesseerd is geweest. Dat hij gewoon op het WK het allerhoogste podium heeft gekiept. En dat hij daar ook naar behoren heeft gepresteerd. Alleen, ja, als je bent een Gladbach, ik noem een club. Of je bent een Sampdoria. En je kunt kiezen uit 5, 6 keepers. Je hebt financiële middelen genoeg. Ja, dan kan ik me ook voorstellen dat je op een gegeven moment gaat kijken van, oké, deze jongen die heeft wel 5 jaar achter elkaar op het hoogste niveau zijn wedstrijden gespeeld. Dan kiezen we daarvoor. Ja. Maar als je 4 wedstrijden op het WK keept had, toch, dan had je toch Sjenlitten, en dat had die goed dien, had die constant dien. Ja, dan had je toch Sjenlitten dat je dat kennen. Dan hoe je dat toch net... Ik bedoel, het WK is het hoogste podium dat er is. Nou ja, maar dat is dan nog maar 4 wedstrijden. En dan kun je nog steeds wat Sander eigenlijk correct zei. Dat er heel veel clubs denken van, nou ja, het is wel een kwarte periode west. Maar hij had vanaf het moment dat hij het plak bij Go Ahead Eagles onder Lotte oornam had, nou eigenlijk, oude de weekend, geen één keer een fout maken. 0 flaters. Die echt in de categorie van de oude weekend dan. En net dan alleen nog altijd de zo'n 8 of een jochen. Punten pakt van de ploeg. Ja, als ik dan een Ajax ben, en dan denk ik, ja, waarom hel je Roelie en waarom hel je net Noppert? Ik hier gewoon of vertellen. PSV, die hebben dan Drommel, die tweede keeper is. En ja, daar kun maar je die in principe ook prima een Noppert neerzetten. Dat is ook wel zo. Ja, maar Noppert is Maar- toch geen tweede keeper? Nou ja, Ik denk dat Noppert beter is dan Benitez. Van, Ja, nou maar ja, goed, bij PSV heeft bij wijze van Benitez spreken. is een degelijke keeper, Ja. dus die gaan we niet halen. Dat snap ik wel. Maar als je een Ajax bent en je zoals vorig seizoen en je hebt een goede keeper nodig, dan haal je toch gewoon op. Maar toch, het er geen enkele club West die te melden heeft bij zijn zaakwaarnemer. Net concreet u daar. Nee. Ja, maar dat valt hem zelf natuurlijk ook vies tegen. Ja. Ja, Ik bedoel, hij is teleurgesteld. Ja, en dat snap ik ook wel. Want wat iedereen dacht, ik denk dat Andries Noppert zelf ook gewoon de Gouden Bergen bij wijze van spreken kon zien in de vette. En ja, hartstikke logisch. En op het moment als je dus geroken hebt aan het hoogste niveau. Je hebt de kleedkamer gedeeld met die jongens als Van Dijk, met Ake. Je weet op een gegeven moment ook van, nou ja, wat de gasten met wie jij in een elftal speelt bij hun clubs meemaken. Wat ze daar ook verdienen, om maar iets te Ja, noemen. zien salaris, dat verdient het Dat- Ake Dat ligt bij wijze van in een maand. spreken op de pokertafel bij het Ja. trainingskamp van Nederlands elftal. En ja, Hij dacht, ik kan me financieel onafhankelijk spelen. En hartstikke dat logisch. gebeurt nou nog net Nee. helemaal. Nee. Ik hoef geen medelijden te hebben als je salaris, maar het wie wel echt een... als je een Nederlands elftal keeper binnen, dan pak je over het algemeen, wat is het, 800 minimaal, miljoen denk ik wel. Is het vergelijkt met al die van andere de club, keepers? hè? Ja, tuurlijk, zeker. Maar en nou pakt hij wel met de contractverlenging wel wat meer natuurlijk bij Heerenveen, maar net... Laten we even hier naar Andries Noppert, wat hij zelf daar te vertellen heeft. Nee, dus ik hoop een incident. Ik zit er net mooi in mijn hol. Ik ben eigenlijk mooi weinig bezig. Probeer ik onbewust wat toch waarschijnlijk wat van. Maar lieve emotioneel is dat dit een incident is. Ja. Ja, maar ik hoop ervoor. Ja. Nou ja,
Zo, ik ben eigenlijk dat dingen, want die transferperiode erin het en ik persoonlijk verbaas me toe dat er nog geen enkele club is die zich blijkbaar, nou ja, van z'n vier wij weten, die zien als van dat gebeurt dat er een transferkamer is. Omdat het eigenlijk vanaf het moment dat het bij Go Ahead waar kwam is bij Nederlands elftal eigenlijk je verlaten smaken haast on dit moment. En dan ga je toch denken, hey, Soert het dan toch bij die, maar te krijgen, hè, je er toch tussen de eren zitten, dat er nog geen clubkamer is, dat er niks gaande is. Klopt er iets van of zou je van, nou ja, dat had ik gewoon alleen niks bij te krijgen. Ja, maar ik zit onbewust zo dat daadwerkelijk wel wat van. Alleen, ja, we zijn ook een voetballer en dat doet jet eigenlijk net. Alleen, ja, het is nou iemand zoals het is en zolang dat er niks komt, komt er niks. En daar watch ik nog net te lang mee mooi en dan haak ik de knoop eraan en dan gewoon mijn contractje verlengen. Zo simpel is het. Het is toch iets waar ik van, ja, hoe kan dat nou? Ja, maar wist iedereen heeft ambities en vooral om nooit zijn wedstrijd er iets van te zitten is, maar op basis van deze wedstrijd verzin je helemaal niks. Zo simpel is het. Wat is nou de kans dat Stoon na 31 augustus nog bij Heerenveen zit? Ja, binnen 2 dagen haak ik de knoop terug, zo net tot de eerste watje. Zo simpel is het. Binnen 2 dagen, dus oké. Ja, dus vader even Sjen. 10 weten we het? Ja, zeker. Dat komt er wel uit. Ja, hij bloot dus naar alle gedachten gewoon bij Heerenveen. Komt wel goed in, dat hele laatste slikt hij wat in, maar het komt wel goed. Komt wel goed. Het komt wel goed dat hij bijtekent bij Heerenveen. En het Heerenveen echt gewoon de keeper die ze graag gaan willen, hè? Dit eerlijk Ja, wezen. natuurlijk. Topkeeper. Voor Heerenveen heb je gewoon een topkeeper en ook nog een Fries. Een uithangbord, een gedroomd uithangbord van je club. Ja, en Heerenveen kiest hiermee voor zekerheid voor langere jaren. Door zich te verzekeren van een topkeeper die mogelijkerwijs, want er komen natuurlijk nog meer transferperiodes aan. En omgekeerd heeft Andries Noppert, die, laten we dat ook niet vergeten, heel lang voor hele minimale voetbal-CAO-contracten heeft gekiept. Bij Dordrecht, bij Go Ahead Eagles had hij aanvankelijk alleen een kilometervergoeding. Ja, hij gaat nu ook gewoon een prima eredivisie-salaris verdienen over 2 en wat ik begrepen willen ze eigenlijk het liefst nog dat hij langer dan 2 jaar, dus wellicht 3 jaar gaat bijtekenen. Nou ja, dan zou je ook nog kunnen zeggen, het is een win-win. Al zal dat voor Andries Noppert op dit moment niet zo voelen, denk ik. Nee, dat denk ik eigenlijk wel. Hij wil gewoon heel graag vot en dat is nou net slagen. Dus er is hij gewoon teleurgesteld toe. Dat zou er eigenlijk kijken en hij zou er eigenlijk erbij van het mij net een rol spelen, maar onbewust ben ik toch wel, dat ik toch eigenlijk wel dat het wel mooi speelt. Ja, die flaters. Want laten we het er eens even over hebben. Ja. Hè? Want wie de 3 flaters, jongens? De eerste goal. Ik vond het een flater. Ja, hij maar misschien naar de zijkant daar. Misschien. Ja, maar Een goede keeper, box die bij wie nou een padellen. Dat is een padeller. Hij sloeg hem nou het net in. bij spelen maar strijden altijd een. Oh ja. Kist van Kevin wel naar hier. Ja, en dan Tjen Roelof. Ik ben nou 30 kilo lichter, dus daar staat alleen de handicap-argument Hij staan. nou nog. Snel. Snel. Ben je een stuk sneller, Roelof, nou? Nee? Oh, dat net. Maar de eerste, wie het hem... Sander, even volgen. Blunder? Ja. Eerste? Ja. Roelof? Nee. Nee, geen blunder. Andor? Ik heb net zien. Oh, nou ja, neem maar van mij gewoon wie een blunder. Oké. Dan die tweede, ik denk dat we daar ook niet eens binnen. Ja. Hè? Ja. Toch? Alle treien, blunder. Ja. En die tredde? Nou ja, ik vond het niet een blunder, maar Nee. een goede Noppert had die bal gewoon. Op het WK iedere morgen. Ja. Ja, en dan vind ik trouwens echt dat je wel wat zezen kennen over die Hussein Ali. Want wat vind je hem daar nog van? Nou, Hussein Ali. Nou, had je al een keer eerder, hij is hem een keer zoenen met een oefenwedstrijd in Je hebt een Oosten. soort persoonlijke campagne tegen die jongen. Ja. Hussein had helemaal Ali, niks jongens, mee. niet Maar van ik mij, Nog meer jongen. campagnes En rennen. ik moest al niet tinken, Auroen snijden, want ik voel hem echt heel min. Ja. Ik voel Ja, hem ik wel op echt. verdedigen komt er gewoon te dissonant. kwad. Een dissonant. Ja. Ja. Ja, maar- ik vind dat Heerenveen kwalitatief eigenlijk op alle posities best wel leuk voetballer staat. Hey, Noppert stekt er bovenuit. Ik vind hij heel goed. Sarouit natuurlijk. Volgens mij die Nicolescu prima spits. Ik vind er eigenlijk 2 die waarvan je denkt, en dan twijfel ik heel erg gewoon Hussein Ali en een beetje dan aan Nuneli. Ik vind die wel iets beter. Dat is ook wel redelijk goed begonnen het seizoen. Maar ik vind Hussein Ali wel echt. Ja, En Denzel Halle is trouwens gewoon de eerste rechtsback. Dat Het is is mooi voor gewoon hopen, een ja. Daar is neetoplossing. het wacht op. Ja. Daar is Maar het waarom, wacht op. waarom kon hij nou net spelen dan? Nog net fit? Nee, op trainen. Dus hij had natuurlijk wel net heel lang een heel soort wedstrijden achter elkaar spelen. Dus maar jong Heerenveen had er wat wedstrijden maar spelen. Maar ik denk dat het heel lang moet worden nou. Nee. Nee. Nog even kwart dan oer Noppert. Want het Nederlands elftal komt er natuurlijk aan nog. Eerst speelt Heerenveen nog in de Go Ahead Eagles. Daarna met het Nederlands elftal in wat wie het? Griekenland en Ierland. Belangrijke wedstrijden. Ik had kwalificatie. Stiet Noppert op doel. Ja, ik denk het wel. Dat denk ik zo van. Nou ja, sure. Wie zijn verder opgeroepen? Bijlo, maar die is geblesseerd. Ja, ja. Vlekken. Dus nou Vlekken en Verbruggen. En Verbruggen is correct de eerste keeper. Volgens mij nog maar 1 wedstrijd bij Brighton en Nog Hove een Albion. weekendje in West Ham. Ja. En Mark Vlekken is intussen wel correct de eerste keeper bij Brentford worden. Dus nou ja, 2 middenmotors in de Premier League. Is natuurlijk wel een hoger niveau dan Heerenveen. Maar Het liedste onderbuikgevoel van Roelof zei het. het onderbuikje gevoel Ja, het onderbuikjegevoel. zegt dat Noppert wel eens speling heeft. Dit hier wel wat voor de rubriek wijzen kennen. De voorspelling die we
alle weken die het weer omkomt. Ja, Ja, vorige precies. weken dan even net, maar... Nee, het onderbuikje gevoel. Het onderbuikje. Ja, nou ja, Het onderbuikje. Maar Ja, dat is deze rubriek. dat is we komen maar eens nog een keer op waarom, maar ik Oh. vind dit eigenlijk al dit heel kind. het heel Glazen, ken. glazen Ja. bol. Ja, nee, Ik glazen denk bol heeft er eigenlijk net. Vlekken toch, want die had gewoon vorig jaar in de Bundesliga een heel jaar keept. Die is nou keeper in de Premier League. Oranje weekend een goede wedstrijd keept. Het kind. Noppert, ik ook. de Oranje week Utrecht, Ja, maar die met- er natuurlijk ook wat Ja, maar later- eigenlijk- Als het in Andorra weer hier zijn, dan zullen Vlekken het wel worden. Maar het is nou twee cruciale belangrijke wedstrijden. Het zijn twee concurrenten. Sparta Ja, maar dan weer zet, je cruciaal. toch, dan zet je er toch in op die het, Al wat ervaring had die we in in ieder geval lekkerder in zijn vel ja, zit dan precies, Noppert. die het net de Oranje weekend meerdere flaters maken heeft. Eigenlijk, als we eerlijk zijn, ik heb ook die wedstrijden in de voorbereiding ook gezien. En eigenlijk vind ik dat Noppert het hele seizoen al niet een hele sterke indruk maakt. Ik vond hem bijvoorbeeld in die tweede helft tegen RKC, had Kees van Wonderen toen ook gezegd van eigenlijk leidde Andries Noppert samen met Pavel Borgniewicz de ellende in. Te laconiek. Ja, ik vind hem te laconiek, een beetje semi-nonchalant of een beetje de houding van het komt allemaal wel goed. En Andries Noppert is juist een keeper die het echt nodig heeft dat hij voor de volledige 100% gefocust heeft, dat hij die rust heeft in zijn hoofd. En je ziet wat er gebeurt nu hij dat niet heeft. Omgekeerd ben ik ook van overtuigd dat als hij straks zijn contract verlengt, ja, heeft Heerenveen gewoon een topkeeper. Ja, Van Wonderen zei na de wedstrijd juist dat hij daar al de weekend wel zeer op dat het hem bezighoudt. En dat hij dat hij het wel snapte en er wel begrip voor hier, maar dat hij wel echt, nou ja, hoopt. ook logisch. En ik verwacht dat het haast wel weer, maar het wel hoe weer haast. ja. Denk ik dat hij blierd is, want eigenlijk vanuit het WK, maar die eigenlijk haast alle weken, maar die vragen van Jim, ik beantwoord je van, hoe komt het? Is er al belangstelling? En ja, dat gaat natuurlijk ook niet een stuk trouw. Ik denk dat die blierd is dat het eigenlijk wel even clear is, want die geruchten. Ik denk dat het vooral de stress is van ging ik naar een andere club, maar mijn vrouw en gezin, naar Boetelaan, die stress. Hij had misschien al wel op funda.de zoeken om naar welke club hij daar gaat of zo. Is wel om naar Hoezen. Zulke dingen, dat gebeurt gewoon maar die spelers. En dat is ook logisch natuurlijk. Ja. Maar onder Controlov, die eerste helte. Wie Sinderend. Sinderend, hè? Sinderend. Sinderend, ja. Ja, En Sinderend. Saroui? Sinderend. Sinderend? Ja, De man kan wel ballen, hè? Ja. En je verneemt me nou ook, want wij weten het natuurlijk eigenlijk al van zijn allereerste minuten, doet wij hem zeggen in het Abelense stadion, toen wisten we... dan weet je het. Dan weet je, dit is een voetballer. Ja. En nou verneem je ook dat de rest van Nederland, hè, de analisten, Kenneth Perez, Jan-Joost van Gangelen, nou, dat soort jongens, die nemen nou ook al jaren oer. Maar wij wisten dit al. Maar wat voor competitie zou hij nou moeten straks? Want hij is, laten we zeggen, over een jaar, dan zitten we hier te praten en dan is Saroui normaal gesproken verkocht. Heerenveen moet ook verkopen. Ja. Maar ik zie hem bijvoorbeeld niet naar de Premier League gaan. Nee. Ik zie hem Frankrijk? ook niet naar Frankrijk gaan. Nee? Frankrijk? Nee, hoor, dat is Fysiek. fysiek. Ik Ja. zie hem ook niet Spanje? naar de, nou ja, wellicht als enige van de grote competities, ja. Ja. Dus ja, het is wel echt een pleintjesvoetballer. En ik ben heel benieuwd wat zijn vervolgstap dan gaat worden. En door hier door Kenneth Perezjes en Joost Gangelen misschien naast het programma van ESPN Eerste Jongs toen hielden ze het roer. En toen hielden ze van, wat zou nou een goede club voor hem wijzen? Toen kwamen ze maar AZ, omdat Carlson daar voortgang is. En toen hielden ze van, ja, maar wat zou die dan moeten kosten? Nou, 3-4 miljoen. Echt? Ja. Maar dat denk ik... Konslees. Natuurlijk. Dat gaat nergens over. Nee, natuurlijk. Nee, dan hebben Jan-Joost van Gangeltjes en de Kenneth Perezjes er geen echt verstand van. Als Jano Vink, ik weet een van die drie die zou neemde dat bedrag. Dan denk ik, ja jongens, dan ziet hij er ook niet Als lekker in. Amin Sarr van 10 plus verkocht Ja. wordt, dan wordt deze jongen echt voor 10 plus Maar verkocht. daar hebben ze bij Heerenveen Nog de slappe lach. nog de slappe lach om. Want dat konden ze echt niet geloven, dat Lyon opeens met zoveel geld... Die jongens zit nou overhoudt. in de laatste trouwens, ja, 3 wedstrijden. hij speelt ook weinig, Hij hè? speelde eerst in de basis. Oké. 0-0. Ja, maar die periode ervoor... Nee, in val. ja. Ja. Maar goed, Ah, eerste helft wie speelt daar, Sinderin, tweede helft wie een stuk minder al hier. Kees van Wonderen, nou ouder in, werd het tactiekboert er skopt of net? Voelt mooi. Daar wie die de eerste keer woen en heel leuk wie verleden ze nou en wie die heel positief eigenlijk hoe Ja. de wedstrijd. Maar vies toch net dat het middenveld mooi een Tahiri en een Haaien, wees daar dus Ja. een groot fan van bist. Van- En Olsen, Tom Haaien. Haaien. Ja, ik ben wel fan van Dat Haaien. het al je net was vast die vies te training. traag is, te moeizaam en te voorspelbaar. Nou, want dus, Luc Brouwers zou het ook correct. Maar bij de stelling van dat stapje onkeep net. En dat zie ik zelf ik wel een beetje. En juist na de wedstrijd praat ik er met Kees van Wonderen over. En hij zei van, ik hoor wel wat mensen mormelen over dat ze de aankoop van Luc Brouwers niet snappen. En ik zei, ik heb dat zelf ook wel een beetje. Maar ik zei, hoe shot nou die ideale middenvelder uit? Hij is een beetje saai en achter het zien. Maar dit zie je dan een technisch vaardige middenvelder wees. Nou ja, het zei hier in een gesprek. Hij zei, ik zie je eigenlijk treien dynamische middenvelders. Middenvelders die constant in beweging wezen. Maar alle treien. Ja, en dan is een Luc Brouwers dan wel weer een als dat Sarri is. Maar Tahiri is dat net. Nee, maar kijk, als je nu naar het middenveld ja, ziet... ja, wel in het die zijn zin wel. in principe alle drie beweging. jongens... Haaien, Tahiri en Olson die de bal in de voeten willen hebben. Om terug te komen op die stelling.
ik denk wel dat Luc Brouwers Heerenveen een beter elftal maakt. Ik denk wel dat hij Heerenveen vooruit gaat helpen. Omdat hij wel meer die dynamiek heeft dan die jongens die wij net noemden. Maar als je het nou hebt over de linie die volgens mij best wel eredivisie-proof is. Met meerdere opties waaruit je kunt kiezen. Je hebt Webster heb je ook nog. Pelle van Amersfoort. Nou, deze 3 jongens die we net noemden. Halilovic heb je eventueel nog. Maar die mag weg. Is geen perspectief meer. Komt er niet meer bij. Is het middenveld nou niet meteen de eerste linie waaraan ik zou denken van daar moet versterking komen. Nee. Eerder rechtsbuiten en linksback of linkscentraal achterin. Hebben ze ook altijd gezegd dat ze op die 2 posities de versterking willen. En in die zin begrijp ik niet dat je ook nog behoorlijk wat geld uitgeeft aan deze jongen. Want Ferry de Haan zei vorige week dat Utrecht bereidwillig was om dat er een constructie is bedacht waardoor zij later dat geld konden betalen. Nou, ik heb wat geïnformeerd. Ik heb begrepen dat er nu eigenlijk voor een jaar wordt gehuurd van Utrecht met daarna een verplichte optie tot koop. En dat die koopoptie ongeveer het bedrag is dat Utrecht een jaar geleden aan Go Ahead Eagles heeft Dat betaald. is zo'n hele ton. Nou ja, dan moet je een beetje in die orde vergroten. Het zal niet precies dat bedrag zijn, zal denk ik iets minder zijn, maar wel in die orde vergroten. En verplichte optie tot koop zijn? Of, Ja. Dus weet je, je hebt al te maken met een groot operationeel tekort. Dat hebben we zo vaak benoemd, dus dat hoeven we niet verder uit te benen. Maar daarbovenop komt dus volgend jaar ook nog deze transfersom die je moet betalen. Dus dat bedoel ik dat ik deze aankoop niet volledig begrijp. Niettemin denk ik dus wel dat hij Heerenveen vooruit gaat helpen. Dat hij een versterking is voor dit Heerenveen. Trouwens, heel wat oors. Anorthosis, die doet het verrassend goed, hè? Wie? Anorthosis van Magusta. Ja, zeker. Want die zit Boppeoorn in de Cypriotische competitie. Mooi 6-2. Ik had het zinderende eerste helft. Zinderende, ja. Het zit in Boppeoorn te Jeremiah Limassol. En iemand die het alles weet van die competitie, dat is Lucas Bijker. Zo'n kwart-speler van Ethnikos. Dag Lucas. Goedemiddag, heren. Vertel eens, Lucas. Hoe kom jij nu in Cyprus terecht? Ja, dat mooie weer, dat riep mij. Het lokte naar me. Ja. Dus vandaag. Maar ik moet ook heel eerlijk zeggen, ik zit hier nu bijna een weekje. Maar vandaag is de eerste dag met regen. En, dus jullie bellen op het juiste moment. Oh, je zit nu binnen? Ja, ik zit nu in de auto. Oh, in de auto ook gewoon? Maar vertel eens. Ik zit nu in de auto. Ethnikos, wat voor club is dat? Het is een vrij kleine club, maar het is een familieclub. En tot nu toe echt wel heel veel leuke, lieve mensen ontmoet. Ze willen me alles helpen. Huis regelen, auto, et cetera. Dus dat is heel fijn. En tot nu toe heb ik het naar mijn zin. Ik heb een aantal dagen met de groep meegetraind nu. En het gevoel is goed. Ik ben helaas nog niet speelgerechtigd vandaag. Dus dat is nog even afwachten. Maar ik ga vanavond mijn eerste wedstrijd ooit in het Cypriotische voetbal bekijken. Ja, want volgens mij om 7 uur vanavond dan speelt jouw club tegen Larnaca. Dat klopt, hè? Ja, klopt. Ja, AEK Larnaca. Maar goed, je hebt 5 seizoenen natuurlijk in België gevoetbald, bij Mechelen. Afgelopen seizoen nauwelijks gespeeld vanwege een blessure. En dus kwam je automatisch niet meer in aanmerking voor contractverlenging. Zit het verhaal een beetje zo in elkaar? Ja, eigenlijk is het... kijk, moet ik heel eerlijk zeggen, dat heeft mij wel een beetje teleurgesteld. Dat ze niet hebben... eigenlijk mij niet de kans hebben gegeven om nog echt top fit te worden. Ik heb nu heel veel pech gehad met blessures vorig seizoen. En uiteindelijk hebben ze besloten om een contract niet te verlengen. Dus ja, dat was wel even een teleurstelling. En het probleem is nu uiteindelijk dus gewoon geweest dat ik eigenlijk in maart mijn laatste wedstrijd heb gespeeld. En de laatste 2 weken voor de competitie, voor het einde van de competitie weer fit was. Maar ja goed, toen heb ik nog meegetraind en alleen de bekerfinale nog. Ja, toen hebben ze besloten om me niet meer te laten spelen, omdat ze een te groot risico vonden. Maar ja, nu ben ik in deze transferperiode er tegenaan gelopen dat alle clubs twijfelen of ik ooit nog top fit zou raken. Van puur omdat ik die knieoperatie heb gehad. Dus ja, mede daardoor ben ik nu op Cyprus beland. Ja, maar nog even terug op die Belgische bekerfinale. Mechelen stond in de bekerfinale en vlak voor de wedstrijd kreeg je dus te horen dat je op de tribune moest plaatsnemen. En dat was ook het moment dat er bij jou iets knakte, zo van, ik moet hier nu ook weg. Nou ja, kijk, ik moet ook heel eerlijk zeggen, er waren al heel veel dingen veranderd hoor, in dat jaar sowieso. En het eerste half jaar heb ik voornamelijk gerevalideerd. Toen teruggekomen.
Ja, en gewoon heel veel pech gehad. Daarna weer 2 keer met een kuitblessure. Waardoor ik uiteindelijk een wedstrijd of 8 nog een keertje heb gemist daarna. Met 2 keer een klein scheurtje in mijn kuit aan de andere kant. En toen ben ik ook wel een beetje gaan denken van, weet je, wat wil ik nog? En ja, kijk, zeker toen op een gegeven moment, de dag voor de bekerfinale, alles aan gedaan om die bekerfinale te halen. En er is mij toen ook gezegd van, nou goed, als jij fit bent, dat je dan gewoon op de bank gaat zitten. Ik ben belangrijk geweest voor de club, toen hebben ze dat ook gezegd. Dus alles aan gedaan, nog 1,5 week meegetraind. En ik dacht dat ik voor mezelf weer fit was. En toen hebben ze een dag voor tevoren besloten om me niet mee te nemen. Of in ieder geval dat ik op de tribune moest zitten. Omdat ze de voorkeur gaven aan jongens die wel eigenlijk topfit waren. Ja, en toen dat ik zei, toen knakte er inderdaad wel iets. Ja, en dan ga je natuurlijk kijken naar je opties. Wat waren je opties? Ja, nou eigenlijk vanaf het begin zijn er heel veel dingen voorbij gekomen. Maar met name dingen in Oost-Europa. Salaris is toch goed, Lucas? Maar de zon schijnt niet. Nee. Nou, kijk, dat is ook zo. En toen heb ik op een gegeven moment ook gezegd van, weet je, het is prima. Maar nee, dat wil ik niet doen. Dat wil ik allemaal niet gaan doen. Zeker niet met mijn gezin. En toen zijn we eigenlijk gaan wachten op echt iets moois wat er kwam. Dus ja, zo'n avontuur als dit. En dus zit je nou in één keer in de Cypriotische competitie. Maar vertel eens wat over de Cypriotische competitie. Want het is nou niet echt een competitie die Andor elke avond volgt. Of wel, Andor? Karim Rossi speelt er. Joey Soek, oud Go Ahead Eagles bij Limassol. Dat is gewoon basiskennis. Ja, sorry. Als je je werk serieus neemt, dan volg je die competitie. Dit is inderdaad een competitie die we allemaal op de voet volgen. Maar misschien weet jij nog iets. Kan je nog iets toevoegen? Ik sluit me helemaal bij Andor aan. Maar Lucas, wij spraken elkaar in december in Spanje. En toen zei je ook al van, zo'n avontuurtje in Spanje, dat lokt me ook nog wel. Helemaal omdat je natuurlijk daar eerder hebt gespeeld. Ook wat, dat was niet af voor jouw gevoel. Maar zoiets is niet meer voorbij gekomen? Eerlijk, dat is er dan inderdaad niet van gekomen. Die clubs hebben allemaal gewoon getwijfeld aan mijn fitheid. En die hebben ook gewoon heel eerlijk gezegd van, ja, luister, we weten niet of je nog fit gaat raken. En die hebben gewoon de voorkeur aan andere jongens gegeven. Ja, de telefoonverbinding, daar kan nog wel een beetje in geïnvesteerd worden, hoor ik een beetje, Lucas. Maar vanavond dus om 7 uur voetballen. Ik zal het doorgeven hier. Ja. Hey Lucas, heel veel plezier in Cyprus. Dat is voor mij goed geweest. En we houden contact. Dankjewel, vriend. Bedankt voor je tijd, Lucas. Goed, gaan we doen. Altijd goed, heren. Fijne dag, hè. Zei Lucas Bijker, dus vandaag toeschouwer bij de eerste wedstrijd van AEK Larnaca. En hij speelt dus bij, was het ook weer? Etnikos. Ja. Nog even weer naar Heerenveen. Het ideale middenveld. Ja, we gaan eventjes van de hak op de tak. Want ik vind het dus al je visten voorspelbaar. Mooi Haaien, Tahiri en Olsen. Ja, het enige onvoorspelbare Ekon Olsen is het moment waarop hij balverlies leidt. Eigenlijk, dat is het meest onvoorspelbare. Hoe shot nou die ideale middenveld eruit? Haaien, Brouwers. Ja, mitsfit denk ik dan toch Pelle van Amersfoort. Oké. Al heeft hij heel slecht gespeeld. Vind jij daar wat van? Nee, dan heb je wel inderdaad een jongen die het voor de goal komt in. Ik snap de... Ja, nee, maar kijk, wel lastig. Kees van Wonderen wil met een blok van 2 spelen. Maar je kunt ook zeggen, stel je nou voor je hebt Haaien als enige controleur en je geeft hem de verantwoordelijkheid ook van oké, Tom, je mag hier nu spelen, je mag die bal ophalen, maar ik eis wel dit en dit en dit van je terug. En je zet er 2 voor. Ja. Dus je hebt 2 achter. Dan kun je met Brouwers en bijvoorbeeld een Webster spelen. Of met Brouwers en een Olson. Want Olson is ook op die manier is hij bij Heerenveen gehaald. Want zo speelde hij ook bij zijn vorige club Elfsborg. Linkshalf eigenlijk. Ja. Alleen ja, omdat Kees van Wonderen met die dubbele 6 blijft spelen, wordt die puzzel automatisch ook lastiger met het huidige materiaal dat je tot je beschikking hebt. Want ik zoek steeds zo'n Webster, zo'n creatieve jongen. Ja, ik zoek hem wel eens een keer. Hij wil heel graag. Ik zoek hem gewoon een keer opstellen. En ik snap echt net waarom altijd Tom Haaien een zekerheidje is. Want op een gegeven moment, ik vond Haaien nooit de 0 treien. Nou, die bakte er helemaal niks meer van. Nee, maar ik vond hem wel ook al in de voorbereiding op dit seizoen, toen de aanwinsten er nog niet waren, vond ik hem wel met kop en schouders kwalitatief boven de rest uitsteken. En het is gewoon ook een goede voetballer, maar het is ook een speler die als een van de eerste het hoofd verliest als het eventjes niet gaat zoals hij wil. En dat zag je gisteren ook. Want, hij had nog nooit een rode kaart gehad bijvoorbeeld, dus dat valt ook. Ja, oké, maar hij is wel heel onnedig en ontzettend dom. Nee, ontzettend dom en hij is wel emotioneel, dat bedoel ik. Ik heb hem ook een paar keer bijvoorbeeld medespelers zien uitkafferen en zo. En ja, dat is onprofessioneel, vind ik. En zeker die tackle van gisteren, ja, kan eigenlijk niet.
Wie juist er echt even dom Ja. haaien. Ja. Maar ik vind het een uitstekende... Ja, dat heb ik ook gehoord. Maar ik vind het een uitstekende speler. Wat? Wat hier is zo, wat zou je zo Ja, jij doen? vond het dom, hè? Domkop, zei ik in Oh, ieder geval. Ja. Oké. Ja, maar hoe kijk jij er tegenaan, Rolf? Jouw middenveld? Ja, ideale middenveld. Ja, ik vind het heel lastig. Ik denk dan Haaien, Olsen, nou ja, en dan, ik denk misschien dan toch wel Brouwers of Van Amersfoort. Maar Nee, Brouwers zou er bij mij altijd in Maar staan. Brouwers en Van Amersfoort, dat bent toch beide. Van Amersfoort is dan nog iets onvallender, maar Brouwers is ook box-to-box. Die komt ook in de sectie, ja, toch? ik Ja. moet nog iets meer Chef Vind van ik Brouwers om daar een goed oordeel te hebben. Maar Ik zou jij kiezen voor Brouwers als voor Van Amersfoort. Ik zou Webster erin gooien. Ja, maar gisteren stond Brouwers op 10, maar dat is hij ook niet. Ik wil eerst Webster nog gewoon even drijven jouw kiesjoen even waar ik zit van gooi. Ja, Die hebben we nog niks precies, wasbak. Ja, Nee. maar wat, In de voorbereiding hebben we natuurlijk wel een paar keer Sjoen. hoe zou die zich voelen nu? Nou, hij is net zo senang, denk ik. Nee. Want hij is hier ook naartoe gekomen om gewoon een jaar 25 plus wedstrijden te spelen. Een En groot hij is talent nu- van Chelsea. Ja, en hij is nu nou ja, de 5e of de 6e middenvelder. Ja. Zoiets. Nou, ja. Komt hij nog achter Halilovic? Nee, toch? Dat net niet. We beginnen naar Cambuur, jongens. Want Cambuur woont met jou het waar van Jong Ajax. Zit nou tweede, maar zo'n punten, nu 3 wedstrijden. Prachtige cijfers aan door. Is Cambuur echt zo goed? Nou ja, Cambuur heeft natuurlijk in de KKD met Telstar en een heel jong Ajax. En Emmen. Emmen is wel een pittige tegenstander, maar nog net de meest zware tegenstanders hoor. Maar ik denk dat dit wel is wat we van Cambuur verwachten mij dit hier. Ja. En, nou ja, er zit zwang in de club. En dat is uiteindelijk wat Reinen en Ulte beërgen al de simmer. En zat het nou stiet, bis ze daar wel niet slagen. Zullen we eerst even jaren naar Shorts Ulte? Als twee ploegen zo durven voetballen, dan krijg je wedstrijd publiek vanuit het stadion komt. En dan maak je ook fouten. Die maakten wij, die maken zij. Maar er is ook wel twee ploegen die een bepaalde spelintentie hebben. En die daar zeggen, ja, we spelen zo. Dat zal af en toe fout gaan. Ja. Maar we geloven hierin. En daardoor krijg je denk ik wel als toeschouwers een hele leuke wedstrijd te zien. Nou ja, dat sowieso. Want Ajax, het is een geweldig leuke ploeg om naar te kijken. En jullie geven gas, man. Het is echt fantastisch om naar te kijken. En zo ontstaat er een voetbalavond zoals een voetbalavond moet zijn eigenlijk. Ja, precies. Ik begin bijna te lief hebben te praten nu trouwens. Nou, je vroeg me gisteren, jij een collega vroeg me gisteren, wat is Cambuur voetbal? Nou, dat heb ik proberen uit te leggen, maar ik kan hem beter deze video opsturen van deze wedstrijd. Maar eerlijk wat minder fouten, maar ik heb de groep in de kleedkamer ook verteld. We zijn 9 weken bezig. Dan kan je niet foutloos zijn. Nee. Zeker onze manier van spelen, die heeft gewoon risico's in zich. Maar als je naar de goals kijkt die we maken, de kansen die we creëren in deze 3 wedstrijden, gaat er ook zeker heel veel goed. Ja, Cambuur speelt het Cambuur voetbal. Je wint met jou het waar van Ajax bij Ian. En het is alweer complimenten. Nou ja, dat komt natuurlijk net alleen nog horende weken. Dat wie ik de wedstrijd in Emmen, hoe die uiteindelijk eindigen. Het publiek gaat weer bliert naar huis. En ja, dat is wel een knappe prestatie, vind ik. Want ik bedoel, er ziet zoveel zagrijn in de club. Nou ja, dat is ook logisch, na een degradatie. Tuurlijk, hartstikke logisch. Maar dan vind ik het wel knap dat je dat zo gauw omboegje kennen. Maar vind je ook dat het echte Cambuur voetbal er weer is? Het is een nieuwe term, hè? Cambuur voetbal. Ja, dat heb ik nog nooit eerder gehoord. We Cambuur 3.0 en nu hebben we Cambuur voetbal. Maar eens was het er. Ja, duid dat eens. Wat is Cambuur voetbal? Druk naar voren. Nou ja, het is inderdaad heeg druk zetten, intensiteit, dus een hoop metersmeidje, een hoop actie in het spul. En op zo'n manier ik het publiek mee krijgen. Beetje vechtvoetbal. Ja. Beetje Atletico Madrid van de KKD. Nou, dat is wel wat te volle vechtvoetbal. Dus ja, dat. Ja. Maar en daarin is Cambuur toch niet uniek. Dat zal 9 van de 10 clubs zal zeggen dat ze zo willen voetballen. Ja, natuurlijk. Alleen dat ze hebben dit nou echt als een soort van op het schild gehezen is. Maar van dit is wat we willen en dit is wat we uitdragen willen. Nou ja, en dat door ze als club. Natuurlijk, iedereen beziekt dat en elke club wil dat. Alleen zij hebben nou echt een speerpunt van maken. Ja, nou, maar wat u zei, eigen dus niet, kijk ik al net van sluiten van ze spelen liedje in Emmen, met een. Het is wel heel broos, vind ik. Nou ja, toch. Ik bedoel, mijn doelpunt in de 4e blessuretijd en een fout van de keeper. 2 keer doortjes in Telstar, maar die penalties. En nou win je dus van een heel jong Ajax. Ja, daarom. Dus het is Jehoede Polonaise absoluut nog net erin. Maar zo'n punt nu 3 wedstrijden is een prima begin. En er maakt nog heel veel beter. Vooral verdedigend. Dat is wat Ulte natuurlijk kijkt, ik zei. Maar dat wist je net. Nee, dit is niet helemaal net wat ik zei had. Nee, nou, wij zijn het centrale duo bij Cambuur, Tol en Smant, komt te kwad. En dat zou dus nee. Nee, ik denk dat het wel voor de KKD prima verdient. Prima duo. Ja, ik denk voor de subtop van de KKD dat het een prima duo is. Maar ik denk niet dat je met deze twee
echt om die eerste 2 plekken kunt gaan strijden. denk En ik ook net. niet met een Van Kaam als 6. Want dat is wel wat ik mis bij dit Cambuur. Ik mis een 6 die echt laten... Het hoeft niet per se ook een type Mohamed El Makrini te zijn die de boel afbreekt. Daarmee doe ik Makrini tekort, want het was ook de regisseur, degene die de lijn ook uitzette. Maar gewoon een speler die, ja, zoals trainers dan zeggen, de restverdediging bewaakt. Want je ziet nu, het is zo kwetsbaar op het moment als Cambuur aanvalt en ze raken die bal kwijt. Dan kwam die eerste tegengoal van Jong Ajax ook uit. Ja, en eigenlijk dat blok, die driehoek met die 2 centrale verdedigers en Van Kaam ervoor. Ja, dat vind ik te mager om echt mee te doen om promotie dit seizoen. Maar is Van Kaam dan te volle voetballer? Ja, ik denk dat het eerder een 8 is dan een 6. Ja. Stel inderdaad zijn wedstrijd als stel staat, dan kom je met 3-2 voor. Telstar komt waarom 3-2. Dan heb je inderdaad zo'n type nodig die het even een wedstrijd van die Oede Streek loeken kan. En ja, Van Kaam is wel meer de voetballer. En je zag ook wel dat hij meer van dat vechtvoetbal in hem krijgt. Maar het is net echt... Ja, kan voetbal. Het is net echt een rotzak. En Maar wat is het inderdaad alternatief voor Van Kaam? Nou ja, dat is een goede vraag. Dan kom je op dit stuit uit bij middenvelders van de onder 21 die het oerkaan binnen. Van der Werf, Schaapman, Kashili, Soe eventueel opzij scannen. Die maken wel een redelijk debuut, toch? Daar aan de rechterkant. Ja, je kent de gauw al beter dan natuurlijk als Jonty van der Meer de eerste wedstrijd. Want dat wie ik net goed. Nee, maar dat is redelijk kritisch hoe Jonty van der Meer. En die hond net over het verdedigingsduo Sman-Tol. Nou, je kent het net alleen nog, dat ze elke wedstrijd 20 doelpunten krijgen. Dat ken je net alleen nog op die 2 verdedigers afscoren. Nee, maar opbouwen is het toch echt wel heel erg mager. Liet die 2 jongens opbouwen, Smant en Tol, dat kennen ze allebei net. Smant opbouwend echt heel sterk. Ja, echt heel sterk? Ja? Tol is wel wat minder erin. Smant en Bergs, maar dat ben echt de opbouwers. Ja. Tol minder. Als je nou kijkt naar het Cambuur van de laatste jaren, dat ze echt succesvol waren in de eerste divisie. Even uit mijn hoofd, 2013 werden ze kampioen. En 2020, 2021 met het coronajaar. In de selectie van 2013 had je in elke linie een ervaren kracht met een Bakens achterin, Roos op het middenveld, Martijn Barto voorin. 2020 had je Stevens, ervaren gozer op de goal, Schouten en Robert Muren. Ja, dat mis ik heel erg in deze selectie. Het is allemaal zo jong en de jongens die bij wijze van spreken de leeftijd zouden moeten hebben, bijvoorbeeld een Bergsma of de senioriteit. Dat Van de Water, misschien zijn ja, maar dat zijn nou ook niet de leidertypes volgens mij in deze selectie. Dus bij Cambuur zeggen ze van, nou ja, dat had net mijn leeftijd te krijgen. We hebben ook jongens die het al heel volle wedstrijden, een Van Kaam die het al 100+ wedstrijden spelen had in het betellen voetbal. Van de Water had natuurlijk een heel soort wedstrijden spelen. Bergsma, Tol. Dus we hebben genoeg ervaring. Alleen nog, ja, het ben geen trieters, het ben geen oude spelers, maar het ben jongere spelers, maar ze hebben wel heel veel ervaring. En je kunt zeggen, ze maken in ieder geval nu een keuze. Dus dit is wat ze willen, hier kiezen ze voor en daar wijken ze niet vanaf. Nou ja, dat vind ik wel prijzenswaardig overigens. Dat ze ook niet allemaal uitgerangeerde gasten halen die komen uitbuiken zoals je vorig jaar had met een Rienstra die niets heeft toegevoegd aan Cambuur. Goed voor de kleedkamer. Ja, als je nooit speelt. Maar ja, jullie snappen wat ik bedoel. Ja. Maar ik vind het dan altijd wel logisch wat ze bij Cambuur ontdwan binnen qua spelers die ze onderloeken. Ik vind het al hier wel logisch. Dus wel. Ik vind dat middenveld echt heel... ik snap die redenatie wel van dat als je wat meer een controlerende middenvelder hebt van deze 2 verdedigers, vind ik wel. Maar ik vind het middenveld van Kaam, Verder de Jong, Breij wel echt KKD topwaardig. Ik vind het echt een sterk middenveld. Het is vooral echt heel voetballend. Ja. En dat leuk spelen, man. Ja. Verder de Jong. Ja. Zit ook bij Jong Oranje, toch? En de voorselectie inderdaad. En die Fitz Jim, die gaat naar Excelsior, hè, van Jong Ajax. Met het staartje. Ja, met het staartje. Ja, dat is een van de en die onvierde van Jong Ajax, die weer goed. Fitz Jim en... Ik toch nog die Fitz Jim, maar want het schijnt dat Jereveen op de tribune zie je het al aan de vreed. Ja. Ik denk, misschien zou dat ik nog voor die Fitz... Nog een middenvelder. Maar toen inderdaad dacht ik, ze hebben net per se nog een min. Maar ik denk, hoe zou het dan met Charlie? Wat zou Charlie dan denken? Nee, maar ja, van welke Cambuur-spelers zou Jereveen op de tribune zitten? Dat heb je niet, toch? Dus het mag wel in voor Jong Ajax. Bangura. En dat we toch ook Bangura hebben. Oh. Saint-Etienne werd hem net. Nee, die deal is orkest. Saint-Etienne, wie wil... mag ik het uitspreken? Ja, dan was het voor Lineweek in Frankrijk West. Ja, sorry. Zeg nog eens. Saint-Etienne. Saint-Etienne. Oké, Saint-Etienne. Wordt hem net? Nee, die wordt hem net. Want die deal is klept. Ja. Die... Zo. Dus dat wordt hem net. Die hekken al een oren linksback hellen, dus denk je te streek toch. Op dit stuit is het restig, gewoon om Bangura. En als het sableert, dan betekent dat het hele restige dagen weer van Cambuur. Want als Bangura net voortjeet,
dan kunnen ze altijd noostiet echt niks meer binnenkomen. Nee. Die betrouwbare formatie heb ik trouwens jet. Keeper, toch? Nee, Italië voor Bangura. Nee, maar Cambuur wil nog tweede keeper dan toevoegen. Ja, dat hebben ze wel. Ik wil op het liefst. Ze twijfelen wat of Minima of de goed genoeg is als tweede keeper. Dus, maar ja, er is amper yield, dus dat is het probleem. Ja, maar ik heb begrepen dat pole position leidt Italië voor Bangura. Ik heb Sassuolo of Sassuolo. Sorry, maar nou meer woorden. Ja. En hebben ze mij zeggen Udine. De Italiaan zei ze Udine. Wij zeggen gewoon Udinese, maar de Italiaan zei ze Udine. Dat het een van die beide clubs wordt. Ja, ik heb van het weekend nog contact met Bangura zelfs en die zei de spelen het op dit stuit neer. Oké, nou ja, goed, dat is wat de spelers vaak zeggen, toch? Ja, maar Bangura die meent dat. Oh ja, die meent dat. Dan, jij bent de eerste, zeggen ze dan. Ja, dan, ik zei, Chris Woods is een praatjemakker. En toen zei ze ja. Want Chris Woods, die meldde via Vandaag Inside dat Bert van der Brink, steeds maar de yieldsitter, de grote financiële man achter Cambuur, dat Disse van der Brink hem waarom lutsen het uit het stichtingsbestuur van Cambuur. Dat vertelde hij dus bij Vandaag Inside. Laten we eerst even naar het fragmentje. Cambuur, heeft zojuist Jong Ajax verslagen. Gaat er nou een man weg? Heb je dat net iets Ja, die Bert van der Brink. Die heeft Bert van der Brink, de kippenboer. Hij is rijk geworden met kippen, kippenfokken. Eigen vermogen van 450 miljoen euro. Dat is geen kleine jongen. Nee. Die heeft vorig jaar 3,5 miljoen euro in Cambuur gestopt. Ja? Hij zit in het stichtingsbestuur. Hij is ook een grote Feyenoord-fan. Oh. En hij heeft nu gezegd van oké, ik moet Feyenoord ook steunen. Dus ik ga uit het stichtingsbestuur. Want je mag niet bij 2 clubs actief zijn. Nee. Dus hij gaat afscheid nemen bij Cambuur. Hij zet daar de spullen op afstand. Dus daar gaat hij uit. En hij heeft een groot aantal vrienden van Feyenoord uitgekocht. En hij heeft een extra geldbedrag aan Feyenoord gegeven. En van de kale kip kun je niet plukken, maar van Bert wel. Ja, volgens mij zei hij Bertje, of net? Ja. Bertje. Chris Woers zei Bertje. Dat mogen wij niet zeggen. Dat mogen wij niet zeggen. Van wie niet eigenlijk? Van Uit de Graaf. Oh. Dus wij mogen, want Bertje is denigrerend. Maar nou ze zei kippenboertje. Bertje de kippenboer. Dus zullen ze nou dan ik bellen haar naar Wilfred? Geen idee. Wat ik wel weet, is dat Sto bellen heeft. Maar Bertje, de kippenboer. Ja. Meneer Van der Brink. Meneer Van der Brink. Ja. En wat zei meneer Van der Brink? Die zijn een aantal dingen. We hebben hem gevraagd had hij zelf uitles Jan Woer, maar hij zei we hebben nou dit peteer en Dook is dat ik wil vertellen. Dus bij deze ben ik nou even de wutvierde van Bert van der Brink. De spreekbuis. Ja, Chris Woerts is een sprookjesverteller. Het is heel triest dat hij dit soort dingen doet om zichzelf in de picture te zetten. Dat wie letterlijk wat Van der Brink zei. En wat hij ook nog zei is, Chris Woerts heeft de klok horen luiden, maar hij weet niet waar de klepel hangt. Oké. Dus Chris Woerts is een sprookjesverteller? Ja, dat is letterlijk wat Bert van der Brink zijn had. En wat hij ook heel spietig vond, wie dat het had niet met journalistiek te krijgen. Want hij zei, als Woerts zoiets jet, dan moet hij maar opbellen. En dan lees ik hem uit hoe het zit. Of dan moet hij Feyenoord bellen, of dan moet hij Cambuur bellen. Dat doet hij net. Hij roept maar wat en hij zei maar wat. Maar hoe zit het dan? Bloot hij bij Cambuur? Nou, ik heb vregen, bloot gewoon in het stichtingsbestuur. Dook je net. Hij zei, op dit moment blijf ik gewoon in het stichtingsbestuur. Op dit moment? Ja, dus... dat kan mooi weer oorzaak. Dat leed natuurlijk echt wel weer wat ruimte voor speculatie. Maar dat is wat hij zei. En zou het eigenlijk een pijnlijke ervaring wezen? Zou het pijnlijk wezen van Cambuur als Bert van der Brink opstapt? Nou nee, want hij is net van doel om op te stappen. En om, dat snap ik. Maar stel je voor dat hij dat nou echt doet. Zou dat vervelend wezen voor Cambuur? Nee, want er ben gewoon financiële afspraken maken. Hoe die lening, dat yield wat de Cambuur kregen had. Dus dat lijkt me zwart op wiet. Het is alleen nog voor de toekomst. Ik bedoel, maar Van der Water heeft natuurlijk Bert van der Brink ook een rol spelen in die transfer. Die had dat mij mogelijk maken. En ja, dat zul je dan minder gauw dwang kennen. Let ik vooropstellen, want er ben misschien dan Cambuur-fans die nog zeggen van hoe komt het in hier is dat hij dan bij Feyenoord. Hij had bij zijn presentatie vorig jaar al onjong van dat hij een Feyenoord-fan is. Dat had hij nergens onder stoelen of banken stutsen. Dus dat is ik net nee. Hij komt er geregeld bij Feyenoord, dus dat is al net nee. Hij bleef dus ik gewoon voorlopig in het stichtingsbestuur. Dus eigenlijk is er niet onhoorn. Is niet onhoorn. Dus de Cambuur-supporters die kunnen weer rustig op bed. Ja, maar dat op dit moment ligt natuurlijk wel wat ruimte voor speculatie. Goed zo. Dan Chris Woers dan toch gelijk hebben kunnen?
Nee. Het is toch ongelooflijk. Er is een man die zit daar en die roept. Die had zo vaak dat hij daar zit en dan wat zei dat het achteraan dat klopt. Dan denk ik ook, ja, dat neem je toch niet meer serieus. Nee, dat is toch nog nooit. Dan de transfermerk, die is nog iep. Nee, dat had Roelof nooit. Feitelijk, Nee. nee. Maar Roelof krijgt je €1000 om je te zitten en wat te vertellen. En dat krijg je daar wel. Ja, maar dat maakt me naar die Jongens, de transfermerk, die is nog iepen. Toen de nacht, 12 uur, gebeurt er nog bij Cambuur? Als Bangura net verkocht wordt, is de kans Leeds. Misschien dat er nog wel een contract verlengd wordt of zo, maar net, ik verwacht je qua... Mark my words, hè? Sassuolo of Udine? Ja, nee, ik heb die heeg. Dus, ja, zo is het. Maar pas alleen nog als hij verkocht wordt, dan kan Cambuur wat van. Ja, maar dit is ook weer zo'n situatie, want stel, Mark Diemers, die het net de Boetlandse club waar die heen wil en... die het misschien stiert toch hier voor Cambuur. In principe is daar ook geen budget voor. Maar is er nog helemaal geen concrete interesse voor Diemers? Dat weet ik net. Maar dat is toch heel goed bij hem? Dus hij is vroeger mij hem in de zandbak. Ja, dat klopt. Kinderwagen. Maar mag ik mijn verhaal even vertellen? In principe is daar ook geen geld Alex voor. Pastoor, hè? Maar stel... Zo. Ja, wat zit je me steeds te onderbreken? Ja. Maar stel dat hij wil bij Cambuur teken je wil. Ja, dan komt er echt wel geld beschikbaar. Dan komt er echt wel, misschien Bert van den Brink wel, maar dan komen er echt wel mensen die geld in die club stappen willen om mogelijk te maken dat Diemers bij de club blijft. Dus je moet altijd, ja, het is altijd mitsen en maren. In principe gebeurt er niks meer, maar ja, dit soort situaties, ja, die kun je net voorzien. Nee. Dan Heerenveen, gebeurt er nog wat, Sander? Walemark. Walemark? Ja, ik denk dat hij wel speler van Heerenveen is aan het einde van de week. Maar voordat je... Want je bent natuurlijk wel de Fabrizio Romano van Heerenveen. Hè? Maar voordat jij daarover verder gaat, hebben we ook Ferry de Haan over hoe groot de kans is dat Walemark naar Heerenveen komt. Luister maar. Nou, in de fase dat wij wel aangegeven hebben dat wij het een interessante speler voor ons vinden. En ja, nu moeten we kijken of dat reëel kan gaan worden, ja of nee. En in die fase zitten we op dit moment. Maar goed, er zijn meer opties, maar dat is er één. Ja. Want jullie hebben bij Feyenoord aangegeven en bij Walemark zelf dat jullie hem interessant vinden? Ja, klopt. Ja. Ja, er moeten nog een aantal vinkjes gezet worden. Zou ik even wonderen, wat voor vinkjes moeten dan nog gezet worden? Nou, dan praat je vooral over de financiële vinkjes. Dus, en daar moeten we kijken of dat kan. Dat weten we nu nog niet. Nee, dus dan is huur en koop nog een optie? Beide nog een optie? Of? Nee, koop is sowieso geen optie. Dan zal het om een huurconstructie gaan. Ja, financiële vinkjes. Want hij verdient natuurlijk een vorstelijk salaris bij Feyenoord. In elk geval net het salaris wat Heerenveen wend is om te betalen. Kun je er überhaupt uitkomen? Nou ja, wat heel belangrijk in dit soort gevallen is dat de wens van de speler. En Walemark, die heeft zelf ook aangegeven dat hij graag naar SC Heerenveen wil. Hij ziet Heerenveen als een goede tussenstap in zijn carrière. Een club waar hij gewoon verzekerd is van een basisplaats, mits fit. En ja, op het moment als Feyenoord Walemark wil verhuren aan Heerenveen, Heerenveen wil Walemark huren voor Feyenoord en de speler wil zelf naar het Abelensra Stadion komen, dan zou je toch zeggen van, dan moet dat deze dagen dichter bij elkaar kunnen komen. En ja, ik denk, maar goed, pin me er niet helemaal vast, dat hij aan het einde van de week speler is van SC Heerenveen. En ja, als ze daarin slagen, heb je natuurlijk met een prachtige voorhoede. Saroui op links, echt wel. Walemark op rechts, Nicolaisko in de punt. Daar wil je wel voor naar het stadion komen. Zeker, leuk middenveld. Maar wat hebben wij als jongen van Walemark in Nederland? Nog helemaal niks. Toch? Dus, nee, hij heeft lang blesseerd West. Dus ja, ik snap wel dat ze bij hem uitkomen, maar om nou te zien dat ze dan een prachtige voorhoede hebben. Kalm. Eerst maar even zien wat die jongen... Ja? Alle voorwaarden om een goede Rasputin te winnen. Oh, dat heb ik vaak. Nou, het is in elk geval beter dan wat er nou zit, toch? Ik bedoel, toch? Maar alle voorwaarden. Ja. Kalsbak. Ja. Kalsbak. En die Medjet werd ik nog wel neemt in spelen van Hammerby. Wie en ik wil al hier van die websites, maar dat klopt alleen net. Dat is een rechtsboete, hè? Ja. Maar goed, ja, als Walemark komt, dan hoeft die jongen natuurlijk... Nee. En Ferry de Haan zei erbij wel dat ze meer ijzers in het vet hadden, maar ik heb wel het idee dat hij dat eigenlijk een beetje zei om... ijzers in het vet? In vuur. In het vet. Of schaatsen. Of ga je schaatsen? In het vet. Ja, één is in het vet en één is in het vuur. Nee, maar wat ik heb begrepen is dat Walemark echt de speler is voor wie ze willen gaan in deze dagen. Ja. En dan dus nog een links... Nee, dat gaat niet meer gebeuren. Geen linksback? Nee, normaal gesproken niet. Nee, daar, de euro's zijn op. Oké. Ik citeer Ferry de Haan. Ja. Op het moment en er is natuurlijk wel een keeper nog kamer, hè? Mickey van der Hart. Ja. Hij zei net... Ik vind ook helemaal niks. Hij zei hoe die linksbenige verdediger... Mickey van der Hart? Nee, het had geen prioriteit, die linksbenige verdediger, dat zei hij. Dus die kans is inderdaad groot, maar hij zei net, hij komt net. Nee, nou, ik had hem vanochtend nog even kort aan de telefoon en toen heb ik gevraagd van hoe zit het... Nou ja, precies wat jij nu zegt. En toen zei hij van, nou ja, die kans acht ik heel klein dat nog gaat gebeuren. Dus, maar ja, ook daarvoor geldt, wie weet, na de transferperiode, op het moment als er nog clubloze jongens zijn... Joost Naken. Die kans acht ik dan weer klein. Ja. Als Keulen blesseerd valt, dan heb je alleen weer Oma van der Plaat er eigenlijk achter. En dan heb je niet veel. Ja.
Ja, en achter Saroui heb je eigenlijk ook alleen Keulert. Nuno Meten. Ja, want de rol van Timossi is helemaal uitspelen. Ja, daar is wel wat belangstelling voor. Uit Scandinavië begreep ik. Alleen ja, gewoon echt een miskoop. Echt een miskoop. Vol betaald en het geen moment laten zien. Omgekeerd heeft hij ook geen moment het vertrouwen gevoeld van deze staf. Ja, je ziet die jongen gewoon... Of je zag die jongen gewoon het afgelopen seizoen, hebben jullie ook gezien. Je zag hem helemaal wegglijden van een vrolijke gozer die hij was toen hij bij Heerenveen kwam. Tot een soort zielig mannetje zonder vertrouwen op het moment dat hij moest invallen of trainen. Ja, daar moet gewoon... Hij moet gewoon weg. Ja, en hetzelfde vind ik eigenlijk ook wel een beetje van Halilovic. Hè? Want ik vind Halilovic een prima middenvelder eigenlijk. Ja. Ik misschien wel een type wat Heerenveen heus wel broeken kent. Ja. Stel je voor als hij nou uitvalt of zo. Maar of geschorst wordt. Stel je voor. Hij pakt de rode kaart in de blessure niet. Stel je voor. Ja, Halilovic had hem nooit negatief uitlitten in de media. Wie altijd positief. En die maakt nou echt via de achterdoor... wordt hij gewoon bij het vuilnis zet. Ja, ik vind het best wel sneu. Ik vind het ook, maar dat heb ik eerder ook wel geschreven... ik vind het ook niet zo bij Heerenveen passen. En ik weet dat het zo werkt in het voetbal en dat het dan heel hard is... Maar ik vind als club je moet ook gewoon een goede werkgever zijn. Een warme jas ook voor die spelers. En jongens die lopen te muiten of vervelend lopen te doen, meteen afscheid van nemen. Alleen dat is in dit geval, is daar geen sprake van. Dus ik vind dat niet correct. Ik ken een oplossing. Want je hebt bij de Leeuwarden Krant momenteel wat personele problemen bij de sport. Halilovic heeft ambities om de journalistiek in te gaan. Hij heeft de universitaire graad. Hè? Hij heeft journalistiek gestudeerd in Zagreb. Hij heeft stage gelopen bij Friesland. Bij Roelof de Vries. Ja, bij Dijk. De eerste Dus Go Ahead Eagles, Heerenveen, komt het verslag van Halilovic. Ja. Ik ben heel benieuwd. Hij scoorde ooit in de Atlas-Horst. Eerste wedstrijd, ja. Ik ben heel benieuwd. Jongens, de eindbesluit, een paar overwegingen. En het mooie is, Sander, daar komen we net meer op waarom. Ik begin bij Sander. Tom Haaien of Luc Brouwers? Tom Haaien. Andor. Chris Woerts of Hans Christian Andersen? Hans Christian Andersen. En Roelof, Simon Olsen of Charlie Webster? Simon Olsen. Simon Olsen. Jongens, maak je hem dankzij. Ik vond het leuk dat de Wieders, Sander, journalist dus van de Leeuwarden Krant. Heren, tak een weekend, zorg ik je mek weer. En ik zou zeggen, bij de mensen thuis, graag ont.